Goedenavond. Een corona-persconferentie op vrijdag in plaats van op dinsdag, dat doen we natuurlijk niet zomaar. Maar we hebben zo vlak voor het weekend dan ook goed nieuws te melden. Goed nieuws na een paar weken van rap dalende cijfers in de ziekenhuizen en in het aantal nieuwe besmettingen. Alle eerdere prognoses lijken uit te komen. En dat is natuurlijk positief. En daardoor durven we de plan, stap 3, een paar dagen eerder te zetten. Een paar dagen zaterdag 5 juni van juni. Dat is eigenlijk de samenvatting van onze boodschap vanavond. Opnieuw een gecalculeerd risico. En om meteen opnieuw de vraag te beantwoorden, cijfers, toch weer ineens de lucht inschieten, de cijfersituatie. We mogen vertrouwen dat de dalende trend zich doorzet. En dus durven we deze versnelling met een paar dagen aan. Een paar dagen uit. Dus waarom doen we dit? We doen het vooral omdat we er zo weekend niet ruim zo de musea. We doen het vooral en de musea. Ja, en locaties onder voorwaarde ervan. Dat is echt een groot verschil. Bovendien lag in de vorige stap de nadruk op afstand. Ook binnen weer meer. Een grote stap dus. En al met al een grote stap over mij. Durven we het aan de volgende stap uit het openingsplan, stap 3, een paar dagen eerder te zetten. Per zaterdag 5 juni in plaats van woensdag 9 juni. Dat is eigenlijk de kortste samenvatting van onze boodschap vanavond.
En daarmee nemen we opnieuw een gecalculeerd risico. En om meteen uw eerste vraag te beantwoorden. Als volgende week de hemel naar beneden valt en de cijfers toch weer ineens de lucht inschieten, ontstaat natuurlijk een nieuwe situatie. Maar dat is, en dat zegt ook het OMT, dat is hoogst onwaarschijnlijk. We mogen erop vertrouwen dat de dalende trend zich nu doorzet. En dus durven we deze versnelling met een paar dagen aan. En u denkt nu misschien, 5 juni, 9 juni, wat maken die paar dagen uit? Dus waarom doen we dit? We doen het vooral omdat er zo een extra weekend aan ruimte ontstaat voor de culturele musea.